Mike en Kira komen vrijdagavond uit in de derde en laatste halve finale van het LVK. Het schrijven van hun liedje Blieven dansen was een flinke klus. We vonden in het begin best wel lastig. Het was in de eerste lockdown, denk ik, dat we aan het schrijven zijn gaan met het nummer. Gaan we wel meedoen, gaan we niet meedoen? Toch wel die knoop doorgehakt om uiteindelijk mee te gaan doen. En ik zat met Kira te skypen. Ik denk hier op een maandagochtend dat het was. Kira liep weg en die komt terug. Oh, ik heb iets. Nou, toen had ze een heel klein stukje van de muziek. Dat is uiteindelijk een soort tussenstukje geworden in het lied. En Kira kwam met een thema, dansen. En uiteindelijk zei vanuit dat thema ben ik gaan schrijven. En ben ik een beetje gaan kijken, wil ik wel iets wat corona gerelateerd is? Of heb ik liever een nummer dat ik over 10 jaar nog kan luisteren? Zonder dat ik denk, dat was het jaar dat we niks konden. Dus uiteindelijk kun je het wel relateren aan corona, maar is het ook een nummer wat je over 10 jaar nog wel gewoon kan luisteren. Ja, oké. Maar jij ging dus weg bij de Skype-sessie, je kwam terug. Was er in die paar minuten gebeurd dan? Nou ja, ik kwam gewoon terug en ik kwam helemaal hyper. Ik zei, oh Mike, ik heb het, dacht ik. Maar uiteindelijk hebben we daar wel zeg maar een heel nummer omheen kunnen maken. Dus ja, dat kwam eigenlijk wel goed uit. Ja, wat gebeurde dan? Was je even een broodje smeren, een rondje wandelen? Ik ging gewoon even naar beneden en ik kwam terug en ik denk, even een deuntje. En het kwam zo ineens, kwam het in me op. Dus ja, dat kan altijd gebeuren zo toch? Alleen maar fijn en mooi meegenomen. Ja, maar toen je het voor het eerst hoorde, wat dacht je er toen van? Hier denk ik 6 keer opnieuw inlopen zingen via de telefoon. Uiteindelijk heb ik het naar Leon Moren gestuurd. Leon heeft de muziek voor ons gemaakt en die is eigenlijk daar een heel nummer omheen gaan bouwen. Dus Kier heeft denk ik zo een stukje bedacht. Dat is dat nummer geworden. En de tekst die ik daarop heb geschreven hebben we iets moeten aanpassen. En uiteindelijk was het ook vrij snel wel was het klaar. Ja, en dan de halve finale komende vrijdag voor het eerst, hè? Zaterdag de herhaling. Wat verwachten jullie ervan? Ja, geen verwachtingen. Ik vind het aan de ene kant vind ik het ook wel mooi dat het alleen op de radio is nu. Want je luistert echt wel naar de liedjes. Andere jaren ben je aan het kijken naar de sfeer, naar wat er omheen gebeurt. En nu weer echt aan het luisteren. Vind ik het een mooi nummer? Hoe is de muziek? Hoe is de tekst? Dus dat vind ik denk ik wel heel mooi. Dat dit jaar toch wordt gedaan op die manier. Ja, en het is jullie tweede keer. Ja, hoe bevalt het tot nu toe? Ja, het is super leuk om te doen. Ik denk dat als mensen naar ons kijken op het podium, dat hun ook wel zien dat wij het naar onze zin hebben, zeg maar, op het podium zelf. En dat gaat gewoon vanzelf eigenlijk, als we samen op het podium staan. Ja, het is gewoon lekker genieten. Ja, en jullie doen alles samen toch qua muziek. Je schrijft alles zelf en de muziek ook. Ja, krijgen we iets ondersteuning bij, maar is dat niet pittig om dat samen te doen? Of? We zijn wel allebei heel kritisch, denk ik. Dus als ik met een voorstel komt, dan kan de ander ook wel eens zeggen, ik denk niet dat dat iets is, zeg maar. Maar ik denk dat dat ook wel iets heeft, want daardoor krijg je wel het beste waar je het allebei sowieso mee eens bent. Ja, en een beetje hulp, ja, tuurlijk is dat altijd fijn. Ja. En Mike, het optreden zit er even niet in. Mis je dat samen niet? Want normaal gesproken zit je tijdens de carnaval natuurlijk veel bij elkaar op de lip, om het zo maar te zeggen. Ja, ik denk dat wij vorig jaar zagen we elkaar in deze tijd, net voor de carnaval, 3-4 keer per week. En laatst hadden we toevallig ook even een momentje dat we samen met elkaar zaten. En ik zei, volgens mij is het gewoon bijna een maand geleden dat we elkaar hebben gezien. Ik zei, kun je bijna niet voorstellen, heb je al contact via de app en telefoon. Ik zeg maar, waar dat vorig jaar zo heftig en intens was om met elkaar samen te zijn, dat valt nou weg. Ja, dat is wel jammer. Vrijdag wel samen naar de halve finale luisteren, toch, of niet? Ja, zeker. Ja, we gaan gewoon lekker samen drinken, wou ik zeggen. Ja, bier. Ja, samen zitten, lekker biertje drinken en dan, we gaan het zien. En dan snel genoeg is de uitslag van de finale, dus we hopen erop. Zondag ook samen weer zitten en dan duimen op de finale plaats. Ja, ik denk het wel, toch? Ja, nou is een deal, is afgesproken. Ja, komt helemaal goed. Dans ik,